Wie mijn eerdere video's heeft bekeken, heeft gezien dat mijn zonnepaneel niet op zo'n heel gunstige plek ligt tussen de huizen, in de schaduw 's middags en gericht is, gezien deze helling, op het oosten, waarbij ik dan de steunen aan de noordkant op zijn hoogst heb gezet en op de zuidkant op zijn laagst, waardoor die in ieder geval iets meer naar het oosten werd gedraaid qua hoek. Nou, ik heb ook een video gemaakt over wat voor opbrengst te verwachten is. En het valt mij toch op dat ik regelmatig zo op een 300 watt kom te staan qua oplevering. Dus toch nog maar eens even gekeken naar de datasheet van de Enphase omvormer. Pakken we de datasheet erbij van de Enphase micro-omvormer IQ7 Plus. Even let op de juiste regio, want er kan nog verschil in zitten tussen bijvoorbeeld US of Europees. En natuurlijk hartstikke geweldig en fantastisch. En we kijken naar de specificaties. En daar zien wij in staan dat die zeer geschikt is voor een module van 235 watt tot 440 watt. En zelfs nog meer, een plus. Nou, 144,5 zelfs, dat is hetgeen wat het paneel wat ik gebruik ook heeft. En nou, de spanning is allemaal prima, het is tenslotte maar één paneel. Wat echter opvalt, dat is hier bij de uitvoergegevens het piekvermogen. Vermelden niet ineens watt, wat heel gebruikelijk is, maar volt ampère. Maar volt maal ampère is tenslotte watt. Dus eigenlijk is dit dus gewoon 295 watt. Dat is het maximum wat die zal geven. Ga je daar dus een paneel op aansluiten van meer dan 295 volt ampère of watt, dan zal je dus merken dat hij bij een flink zonnige dag dat vermogen dus niet gaat leveren wat je dus wel verwacht. Om dat even te onderzoeken gaan we dan kijken naar panelen met een omvormer die wel meer kan doen. Want bij mij blijft hij gewoon steken bij een 300 watt. En hoe lang, dat weet je dus eigenlijk nooit. Als voorbeeld heb ik genomen 4 panelen die op het zuiden gericht liggen met een hellingshoek van 45 graden. En dan is dit eind mei nogal grillig verloop. Opvallend is dat hier bijvoorbeeld 1654 watt wordt opgewekt. Terwijl de capaciteit van de panelen bij elkaar 1480 watt is. Dus dit is zelfs veel meer dan wat maximaal gespecificeerd is voor de individuele panelen. Nu is dit wel een heel grillig verloop, want hier heb je natuurlijk veel minder. Dus we moeten eigenlijk even kijken naar een dag dat die mooi rond loopt, dat er weinig wolken zijn. Deze grafiek is van begin mei, van diezelfde 4 panelen. En ik heb even aangegeven dat die dus hier 88% eigenlijk oplevert van zijn maximale piekvermogen waarvoor die gespecificeerd is. Nou, dat komt heel aardig overeen met de plaats en locatie in Nederland en de ligging. Zoals ik ook in een eerdere video heb aangegeven. En zou ik dan dus hier de Enphase IQ7 gebruikt hebben, dan zou ik dus op 78% uitkomen van dat totaal vermogen. En dan zou ik dus eigenlijk hierop op uitkomen. Hetgeen betekent dat ik dit stuk, dus dat is toch van pak een beet 9:30 tot nou ja, even voor 1400 uur, zou ik dus toch een aantal uur wat vermogen gemist hebben. Wat toch zonde is. Dus het is niet altijd verstandig om de fabrikantenraad te volgen. Die zeggen van hou je omvormer gewoon 10 tot 20% kleiner dan je piekopbrengst. Want dan mis je dit dus. Hou er in ieder geval rekening mee dat je soms beter een hoger piekvermogen kan hebben dan een lager. Want het is gewoon zonde van je opbrengst als je dan niet het uithaalt wat erin zit.
Heb je hier opmerkingen over, zet ze dan even hieronder. Daar ben ik toch wel even benieuwd naar. En nou, misschien een volgende video wat meer opheldering hierover.